Hey volgers, leuk dat jullie kijken bij mijn volgende vlog. Vandaag geef ik jullie een kijkje in een competitiedag bij Vrekket. Ik speel dit jaar in een herenteam. Ik zit in een team met vijf goede vrienden. We wilden heel graag een keer een super awesome competitie beleven. En dat kon alleen maar als we met z'n allen in één team zouden komen. En gelukkig is het gelukt en zijn we in één team ingedeeld. Wij zitten in heren 2 en we spelen in de vierde klasse op zaterdag. En vandaag spelen wij een dag, is het de derde competitiedag alweer van het seizoen. En wij spelen vandaag op ons eigen park. Super gezellig dus, park vol met verrekkerteers en andere verenigingen. En het schijnt heel koud te gaan worden, maar we gaan er iets moois van maken. Hoe de competitiedag meestal begint? We gaan meestal eerst 's ochtends of wanneer we maar spelen, voordat we gaan spelen, gaan we met elkaar ontbijten of lunchen. Het is heel gezellig om even een beetje in de mood te komen, tactieken door te spreken en even een lekker hapje te eten. Vervolgens gaan we naar het park toe en dan zetten wij de eerste wedstrijd op de baan. Vervolgens zijn we de hele dag een beetje wedstrijden aan het kijken. Onze eigen wedstrijden, andere wedstrijden. We praten met mensen. We drinken een biertje tussendoor als je al klaar bent met spelen natuurlijk. En we komen zelf natuurlijk ook aan de bak. Ik speelde de laatste dubbel. Ik heb hem gewonnen tegen een hele goede tegenstander. Ik speelde samen met Robert speelden we tegen twee spelers. Waarvan eentje toch wel in de enkel het niveau van een 6 heeft, denk ik. En de dubbel hebben we ervoor geknokt. En de eerste set wonnen we met 7-5. En de tweede set was het verzet gebroken en wonnen we met 6-1. Na afloop van het tennissen van de wedstrijd, dan drink je even een biertje met de tegenstanders. En daarna gaan we even eten. We zijn niet meer naar huis gegaan, we zijn lekker op het park gebleven. Want de dag was al zo ver heen dat het geen zin meer had om nog naar huis te gaan. Dus we hebben gegeten in de sportsbar, dat is de kantine van het sportcentrum, vlakbij. En zoals je meestal wel verwacht na zo'n lange wedstrijddag, kakten we keihard in. Dus we hebben daar een uurtje gezeten, helemaal onderuit gezakt in de lange banken. Maar bouw je energie op, je klets eventjes wat en vervolgens ga je terug naar het clubhuis om te gaan bierspelletje spelen. Dus wat hebben we ook alweer gedaan? We hebben gebeerpongd, we hebben hoge lagen gedaan, we hebben nog hier en daar wat gemaxed om een beetje in de party vibe te komen. En zodra de drankspelletjes ophouden en het feestje echt los gaat barsten, dan bouwen we nog even een feestje tot diep in de nacht. Ik kan wel stellen dat het een geslaagd feestje was. Er waren genoeg mensen, er waren veel verrekkerteers ook. Het is laat geworden en de kater de dag daarna die mocht er ook zeker wezen. Dus het was weer een geslaagde competitiedag.